ask is if this is my last night with you. Dat deed me echt heel veel. En dat vind ik heel bijzonder. Ik voelde gewoon jou... pijn meteen of zo. Ik denk dat we alle drie voelen dat wat jij doet, dat dat echt is. Dat komt uit je hart. En dat we heel benieuwd zijn wat er over 100 dagen allemaal gebeurd is. De transformatie ook vind. Ik zag je toch liever, zeg maar, zoals je al gekleed was en tatoeage. Je bent ook gewoon een stoere chick. Ja. Ja. Ben je daar wat mee? Begrijp je wat hij bedoelt? Nee. Ja. Ben je het met hem eens? Nee. Nee. Wat ben je niet met me eens? Nou, omdat je wordt hier toch klaargestoomd om je best te doen. En dan sta je hier waar ze je eigenlijk voor opgeleid hebben. Ja. En dan moet ik weer terug naar hoe ik was. Nee, sorry. Oh, okay. Maar dat klopt toch niet? De jury begreep ik geloof ik niet zo goed. Want ze zeiden allemaal dat ze me liever meer naar mezelf toe wouden. Ja. Want ik stond natuurlijk in een best wel open jurk. En ze vonden mij iets stoerder dan dat. Vind jij er zelf aan dan? Ja, nou ja, ik heb verschillende kanten. Nu begin ik het al steeds meer te begrijpen hoor, het commentaar. Want het klopte wel. En Caro zei natuurlijk dat ze de eerste keer meer geraakt was. Wat ik wel heel lastig vind, is eigenlijk dat dit mij minder ontroerde dan de eerste keer. Misschien is het ook het nummer of zo, dat kan natuurlijk ook. Los was heel erg safe voor mij. You gotta stand out. We moeten iets verzinnen waardoor je eruit springt. En ik dacht, what about us, van Pink. Oké, okay. Dat wordt hard werken dan. Ja, yeah, but that's what this show is about. And it's time to let them know. Je kaak laten zakken. Let them know. Laat hem eens zakken. Now it's time to let them know. Ja, je durft niet, dat is het. Nou, dat ging vreselijk. Als ik thuis ben, dan weet ik dat ik die noot en zo wel haal. Maar het is gewoon heel lastig om hier te durven. Dus ik moet daar wel nog gewoon eventjes ballen voor krijgen. I don't want control, I want to let go. What about us? Do we have time for to sing it one more time? Sure. Oké. Okay. Nee, daar hebben we geen tijd meer voor. Maar waarom zit je er tegenop dan? Ja, nee, gewoon. Als ik hem zelf op de radio hoor, dan vind ik hem al vreselijk irritant. Oké. Here we go. Part of being an artist and part of being here is getting out of your comfort zone. Maybe you don't like these lyrics, but what's the emotion behind these lyrics? If you can get to that emotion and translate that in your own way so that someone else can feel it, you have succeeded. But every time you sing, if you think, I don't like this song, we're going to feel that from the first note. And we're going to be so not interested in your story. Ik moet denk ik nog in mezelf leren geloven. Als het echt niet gaat lukken, dan kunnen we altijd nog kijken naar een ander liedje. Maar ik wil het nog wel een kans geven. Ik wil wel een beetje ervoor vechten. In de halve finale krijgen we allemaal wat extra's. En ik krijg een band. En dat vind ik echt super vet. Ik ga je aan iemand voorstellen. Dat is namelijk jouw gitarist. Dat is Bart. Hoi Bart. En hij gaat je muzikaal ondersteunen. Ja, hij is één van de muzikanten. What about us? Ging wel iets beter. Had ik nooit gedacht dat ik dit zou zeggen, maar ik vind het nummer gewoon nu heel gaaf. Ik heb nu met Bart geoefend en het ging gewoon soepel door of zo. Ja, ik denk ook dat dat me wel een extra boost kan geven. Je staat toch niet alleen op het podium. Searchlights we can see in the dark. We are rockets pointed up at the stars. We are billions, beautiful hearts. And you sold us down the river too far. What about us? What about all the times you said you had the answer?
What about us? What about all the broken happy ever afters? What about us? What about all the blasted and the near disaster? What about love? What about trust? What about Wat een emotionele achtbaan moet deze afgelopen tijd voor jou zijn geweest. Ja, zo spannend. Ja. En met die band erbij, hoe vond je het? Ja, super vet. Ja. Oh, ze zijn al weg. Ja, super vet. Ja, ik ben wel benieuwd naar wat Roel te zeggen heeft eigenlijk. Ja, na vorige week natuurlijk, het was een beladen einde. Maar ik heb er nog eens over na zitten denken. En eigenlijk wat jullie doen is zo razend knap. Je bent eigenlijk de stappen aan het zetten die de meeste artiesten, waar ze jaren over doen, die moeten jullie in zo'n snel treinvaart doorlopen. En dat je hier dan staat met die band en je kreeg echt energie van je. Je was echt op Bart of de gitarist aan het spelen van, ik heb je nodig. En hij keek terug en hij lachte en samen werd het groter en beter. En dat is wat muziek maken zo mooi maakt, dat je dat samen kan doen. Dat heb je echt goed gedaan. Halverwege was er een uithaal dat je denkt dat je zelf ook dacht, nee, net niet. En, maar wat je dan het einde weer doet, zo loopzuiver, ja, dat is echt waanzinnig knap. Dus ja, ik heb echt zitten genieten. Dank je wel. Dank je wel. Carol? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik ook wel eens iets sta te zingen dat ik denk, nou, ik weet ook niet. Maar je zingt toch je eigen nummers? Ja. Jullie hebben al geraden welke? Nee. Nee, maar weet je, wat bij mij enorm goed werkt, dat willen de mensen misschien helemaal niet weten, is dat ik me dan gewoon heel kwaad maak van binnen. Oh ja, en dat En dat is dus heel lekkere kracht om op te varen op het moment dat ik een nummer eigenlijk niet helemaal voel of zo. Die energie die pak ik eruit en dan ga ik die tekst dan helemaal zo. En dan denk ik, dit ziet er super boos uit, maar dat is niet zo. En dat werkt heel lekker. En dat had je van mij wel wat meer mogen doen. Maar ik ben toch wel erg van je onder de indruk nog steeds. Ja, dankjewel. Je ziet er geweldig uit, echt als een ster al. Gewoon niks meer aan doen. Ik hoop dat je je daar comfortabel al bij voelt, bij hoe je er nu uitziet. En terecht. Je bent nog zo echt. Je bent zo puur. Je bent niet een zanger die op zijn microfoon slaat. Je hebt geen maniertjes nog. Ik zie echt het plezier dat je denkt, ik sta gewoon hier. Wat gaaf. Jouw pure en je uitstraling, hoe dat al is. Dat kan ik gewoon echt de hele avond naar kijken. Daar heb ik echt van genoten. Gelukkig. Dank je wel.